Nee, daar is hij rechter. Rechter mee. Ja, als je Maar die mensen doen het op een knie zo. Oh, look weer. Een beetje erin met Die hele site gaat af. Ja. Die mag ik ook bij jullie. Hoor je net in wachten? Ja, net zo. occasion for TV. Watch us tomorrow night. And the voice. Go back. Meneer, alsjeblieft meneer. Dankie meneer. Moest die alle lichaamjes? Goed, maar laat die zakken vol. Doei. Hij is heavy. Hij zit er. Hij man, het is It's unbelievable. Oh, weggeraakt. Dan gaat ons ook rekenen dat we sukkel hier man. Het is gewoon weggeraakt. Afvallen. Zeg dat was opvallend man. Het los, zo. Hij zie hele buttons. Weet je nog een getrok? Weet je nog een getrok? Die bakje. Jongen moest kakken sleten. Mijn hand is in de